Aruba no está akinanang na Holanda, para ser exacto, na Politie Academy na Apeldoorn, na onde está tomando lugar reunião entre Corps Politie de Aruba, um de Curaçao, um de Sint Maarten e também a Politie Academy akinanang na Holanda. Combini Aruba, nós está aqui na Politie Academy de Apeldoorn, na Holanda. Lago nos vai para dentro. Wanneer ko hopi police taha sinang estudio ng specialisa aki nanang na instituto aki isigur tema nang entre otro ta colaboração entre cada de país ng aki e Politie Academy. Nós conversar com o corpschef de Aruba, Sr. Ramon Arnhem, para contar-nos tiki mais de contenido de diferentes reuniões que vai tomar lugar aqui na Apeldoorn. Propósito está para investigar possibilidade de colaboração com a Politie Academy aqui. Nós está aqui com o alto comissário de Sint Maarten e também com uma delegação de Curaçao, diretora do Politie Instituto, está aqui presente também. E nós está com a diretiva de Politie Academy aqui. Het trata de 5 thema's, het SGBO, het leiderschapsontwikkeling, het incidentmanagement, het barriozorg, het intelligentia, toekomstmas, het opsporing, het de collaboratie met differente academia in onze regio. Het trata de preparatie para poder com o caso mais grande e complicar maneira desastre natural e outro incidente não grande, maneira evenemento não mais grande. Também nós temos 2 strategieën principais. Policial de nossa organização com a community policing e também intelligence-based policing. E community policing significa que nós policiam de bairro Lohanya rol mais importante da nossa organização para poder lograr essa aqui quer e verti de não para receber preparação. Nós aqui em conversação com a diretiva de Academia de Polícia, a Politie Academy aqui na Apeldoorn. Nós corpo está em processo de desenvolvimento e nós está investigando o que passa no nosso contexto de Aruba. Het is important dat wat wij hier ophalen, meeste pas die contracts van Aruba. Dus eigenlijk dat is important. Ja, zie, we hebben een historia, we hebben een lange geschiedenis samen. Er zijn ook verschillende politiemensen die in het korps werken, die hier ook op de politieacademie hun opleiding hebben gevolgd. Sommigen zijn ook weg, maar die relatie bestaat al een tijdje. Het is, nou ja, goed, we kennen elkaar ook uit de geschiedenis. En nu zoeken wij. Mensen ben je dan? Ah, zie. Oké, zeker, seguro. Alleen wij zoeken nu naar eigenlijk de passendheid van de opleiding in onze regio. Maar wat ik vooral belangrijk vind, is dat wij niet afhankelijk zijn van deze academie. Dus ik wil graag de kennis en de kunde naar Aruba brengen, zodat wij zelf kunnen doorontwikkelen in onze eigen context. Dus niet dat wij afhankelijk zijn van de academie hier. We willen graag op gelijkwaardigheid met elkaar samenwerken. Dus dat is un desarrollo. En dat moeten we met elkaar uitzoeken hoe we dat goed gaan doen. Pero daar hoop je importante para mí. Nou, zie, directamente eigenlijk, hè, want we zijn al begonnen al een tijdje. Hè, de opleidingen lopen al, de intelligence-based policing, de analistenopleiding. Die Luna, 3 juli start de opleiding die barriozorg. Alle barrio-regisseurs worden ook opgeleid nu. En in de toekomst zal het nog meer zijn, hè? Leiderschapsopleiding en training. En nou ja, goed, de SGBO, dus een grootschalig optreden, Taki presente Tamwe. Dus we zullen direct resultaat zien. En het loopt nu ook al, dus het loopt eigenlijk in elkaar over. Pero esa que está hopi importante. Nos visión ta opleiding en vorming ta importante para nos cuerpo.
especialmente para el desarrollo. Dus het begint bij de basis en asa kita é basis. Het begint bij vorming, het begint bij opleiding en die resultaten van opleiding en vorming die zie je terug in de praktijk. Dus wij maken hier echt ruimte en tijd voor, ook voor de ontwikkeling van onze eigen politieacademie naar Aruba. Sí, seguro. Dat is het onderdeel van die uitwisseling en elkaar versterken. Vakmanschap met elkaar uitwisselen. Pero altijd op een onafhankelijke manier. Ons meester staat op onze eigen benen. Dus dat betekent dat als mensen van Nederland naar Aruba gaan, dan komen zij om elkaar te inspireren. Niet om te vertellen hoe het moet, maar om elkaar te inspireren. En hetzelfde geldt voor als onze mensen hier naartoe komen, dat zij zich ook hier laten inspireren, dat we elkaar versterken. Pero para mí het importante is gelijkwaardigheid. Niemand komt naar Aruba om uit te leggen hoe het moet en ook niet vice versa. Dus gelijkwaardigheid, elkaar inspireren, dat is belangrijk. Senhor Arham, viaje na trabalho aqui, me puedo imaginar que porta bastante pisa. Conta-nos um pouco de experiência e trabalho. Sí, well, ik mis Aruba, me está viajando hobby, pero es aquí también tenemos beneficio. El beneficio de Aruba y especialmente el beneficio de nuestro cuerpo policial. Pero, para honesto, me prefera para na Aruba y de mi cuerpo. Pero lo que hemos está haciendo está importante para Aruba. Pero als je hier naar buiten kijkt, dan kijk zelf even naar buiten, dan wil ik eigenlijk mijn spullen pakken en zo snel mogelijk gewoon weer op mijn eigen korp zijn. Tussen mijn mensen en in onze Arubaanse samenleving. Pero is het importante om onze korps verder in onze ontwikkeling te brengen en ook die samenwerking te versterken. En het is leuk om hier eventjes te zijn, pero me quedo back, ouwe. Ku Aruba su bandera, lanta mitras aqui na ocasión de reunión ku Aruba Ting junto com Politie Academie aqui na Apeldoorn. Nos termina nos reportaje aqui voor de Holanda. Mi nombre es Mark Benson Dance para 24 horas. E promé de noticia, também aqui na Holanda.